Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra opent vandaag met het bericht dat er vanuit de overheid zal gaan worden bezuinigd op de subsidies in het onderwijs. Volgens de Extra gaat het om een bedrag van in totaal 46 miljoen gulden. Het geldt voor alle scholen die subsidie ontvangen. Op heel veel punten zal er minder geld worden gegeven, zoals bijvoorbeeld de aanschaf van wc-papier, maar ook voor wat betreft leermiddelen. Voor veel schoolbesturen zal deze bezuiniging als een klap aankomen. Vooral nu de coronacrisis vaak voor extra maatregelen en extra kosten zorgt. Onder bepaalde voorwaarden zal Curaçao per 1 juli haar grenzen weer openen voor bezoekers. De voorwaarden houden onder meer in dat er niet meer dan 10.000 mensen per maand kunnen komen en alleen uit bepaalde landen zoals Nederland. Al lange tijd wordt er vanuit de toerismesector geroepen om meer duidelijkheid over toerisme. Sinds het sluiten van de grenzen zijn veel hotels in grote financiële problemen gekomen. Oud-minister van Economische Ontwikkeling Giselle McWilliam wil zich meer inzetten voor vrouwen. Dat wil ze doen met het platform Alianza. Volgens haar zien veel vrouwen haar als een rolmodel en ze wil helpen om vrouwen zichzelf verder te ontwikkelen. McWilliam ontkent hardnekkige geruchten dat ze bezig is met het oprichten van een nieuwe politieke partij onder de naam Alianza. Volgens McWilliam, die inmiddels weer parlementariër is ze daar helemaal niet mee bezig. Gisteravond vond een ernstig auto-ongeluk plaats ter hoogte van Kooisko aan de Schottegatweg Noord. Een automobilist verloor in een bocht de macht over het stuur. Bij het ongeluk werd de automobilist uit de auto geslingerd. Daarna werd de chauffeur direct naar het CMC gebracht voor medische behandeling. De politie onderzoekt nog de oorzaak van het ongeluk. Kilma Pik-Pisas is de nieuwe leider van oppositiepartij MFK. Dat werd zaterdagavond bekendgemaakt tijdens een algemene ledenvergadering van de partij. Pisas is actief bij de MFK sinds de oprichting in 2010. Daarvoor was hij onder meer actief bij de PNP en bij de MAN. Pisas was onder meer minister van Justitie en minister-president. Hij zegt dat hij ook de komende jaren zich volledig zal blijven inzetten voor MFK. Vandaag zijn er 2 cruiseboten op Curaçao aangekomen, namelijk de Marina en de Carnival Glory. Met de cruiseschepen die er al lagen, weer een mooi gezicht voor het toerisme op Curaçao. Ze brengen niet direct cruisepassagiers, maar er is weer beweging gaande in het toerisme. En dat is voor iedereen positief nieuws. De minister van Volksgezondheid op Sint Maarten, Richard Pannevlek, wil snelle antigeentesten introduceren voor alle bezoekers op het eiland. Daarmee kunnen zowel de bezoekers als de bevolking beschermd worden, aldus Pannevlek. Hij denkt dat Sint Maarten als vakantieeiland met de tests op een verantwoorde wijze weer kan heropenen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.